Ja, dat was echt gigantisch. Dat was echt kippenvel moment. Want ze roepen dan je land. En dan kom je binnen en dan iedereen juichen en zwaaien. En ja, geweldig. Wethouder Hageman, u bent op weg naar Enico Smulders, onze Olympische sporter. Wat gaat u eigenlijk doen? Nou, zij heeft meegedaan in Turijn aan de Special Olympics. En zij heeft daar 2 medailles behaald. Een zilveren en een bronzen op de slalom en de superslalom. En dat is heel bijzonder. Ja, ik ga haar verrassen met een pluimpehadder. Want dat verdient echt wel een pluim. We zijn heel trots op haar. Van harte gefeliciteerd met je formidabele prestatie. Je krijgt van mij de pluimpehadder, Felicia. Dat is een heel bijzonder beeldje. Ik heb hem vorige week ook nog mogen uitrekenen aan de wereldkampioen driebannen, aan Jean-Paul de Bruin, ook uit onze gemeente. Dus jij komt in een heel bijzonder rijtje staan met echt hele grote atleten. Ben je een beetje tevreden eigenlijk? Ja, heel tevreden. Het ging echt heel goed. Wegens de 2 laatste dagen was het wel heel slecht weer, maar ik heb het heel goed gedaan. Ja, dat kun je wel stellen, ja. Anders dan had je niet deze medailles meegenomen natuurlijk. Hey, toen wij elkaar vorige keer spraken, hè, toen zei je dat je vooral uitkeek naar de openingsceremonie in Turijn. Hoe was dat? Ja, dat was echt gigantisch. Dat was echt kippenvel moment. Want ze roepen dan je land. En dan kom je binnen en dan iedereen juichen en zwaaien. En ja, geweldig. Oké. Hey, nou staan we voorbij. Wat ga je nou doen de komende tijd? Gewoon nog blijven skiën natuurlijk. Ja, je blijft lekker trainen in Terneuzen? Ja, blijven trainen. Oké. Nou, hey, nogmaals hartstikke gefeliciteerd. En heel veel plezier nog met het skiën verder. Dankjewel.